De problemen die stapelen zich nog steeds op bij de particuliere lijnbushoudersorganisatie. Ze geven de regering wederom een ultimatum en dat is tot 15 februari om de lijst aan problemen waarmee zij zitten, om dat allemaal op te lossen. Ze zijn er vandaag weer geweest, een groep bushouders bij de PLO, om te vragen hoe nu en wat verder. Ik ben bijna Roeren. Ik ben ook een lid van PLO en ik ben de hoofdcontactpersoon op de route Paramaribo-Lelydorp en ook adviseur van de PLO. 3 weken geleden hadden we hier weer een conferentie, toch? En de minister had de toezegging gedaan dat het geld gelijk op de rekening overgemaakt zou worden. Maar het is maar een deellief hebben ze gestort en de rest hebben ze nog steeds niet gestort. En er zijn zoveel problemen in de sector. 1 of 2 weken al zijn ze bezig met intrekken van vergunningen ook. Op PA-route, PSB, PE. En wat doen ze? Ze trekken die vergunningen in. En die chauffeurskaarten en die bussen, die vergunninghouders worden geschorst. En plus moeten ze een boete betalen. En dit kan niet. Dit gaan we niet meer pikken. En wat zegt de PLO? De PLO, ze staan achter ons wat betreft de problemen. En wat wij de PLO gaan voorhouden, dat gaan ze doen. En we willen onmiddellijk, wanneer gaan we ze datum geven om het geld te storten? 1 dag nog, we willen onze geld hebben. Wat kan niet verder, we zijn al 7 maanden achter. En indien ze dat niet doen, gaan we verder. Jullie zijn 7 maanden achter. Wat eisen jullie? Hoeveel eisen jullie? Want er is een ultimatum van 1 dag maar per kwartaal. Er wordt per kwartaal gestort. Wat eisen jullie? 2 kwartalen gelijk. Dat willen we hebben. En morgen al moet het. Morgen willen we. Dit gaat de 8e maand, hè? Ja, nu zijn we gaan de 8e maand in nu. En we willen positieve reactie van de minister. En als het ook blijft? Dat gaat u zelf merken. Nee, u kunt ons toch wel. We komen met verrassende acties. Want we hebben te veel gepikt van de regeringszijde uit. De bushouders hebben eigenlijk zoveel gepikt. We blijven maar slikken. Het is geen compensatie wat we krijgen. Het is ons geld wat we hebben voorgeschoten om te tanken. En ons eigen geld krijgen we terug. We hebben jarenlang geen verhoging gekregen. Elke keer wanneer je bij ze gaat is er iets anders. Nu is de maat echt vol. We gaan nu echt voor verhoging. De minister mag zijn borst nat maken. We gaan echt voor een verhoging en we moeten onze gelden nu op tijd krijgen. Anders kan hij verwachten dat het land echt, het gaat rumoeriger aan toe gaan. Want de bushouders, we kunnen ze niet meer houden dat ze stilzitten. Het wordt een dagje te veel. En dit keer is het nu wel te veel. In de meeste gevallen, als er ook een toezegging komt vanuit het ministerie voor een aanpassing van het bustarief, dan merken we dat het gaat op 20 cent, 30 cent. Wat voor verhoging verwachten we? Dus we hebben die juiste calculatie zijn we nu mee bezig, we zijn er hard mee bezig. We moeten nog wat een beetje bijschaven. Maar een indicatie hebben we niet echt nog. Maar het gaat geen 20 cent of 30 cent zijn volgens calculatie. Het gaat zeker met gulden zijn als je echt qua onderdelen, als je alles goed bekijkt met die koers. Ga je met guldens naar boven moeten gaan. Als dat gaat lukken weten we niet. We gaan natuurlijk, dat ding, je wil het volk ook niet doodmaken, maar je kan zelf ook niet doodgaan en je blijft mensen helpen. Dat kan ook weer niet. Dus vandaar dat we eigenlijk nu hebben we echt, dit is eigenlijk een van de eerste zware bijeenkomsten wat we hebben. We hebben hierna nog een paar wat we met bepaalde trajecten gaan we een beetje onderhandelen. Dan gaan we kijken wat we doen. Maar het gaat echt hard eraan toe gaan de komende tijd. De kostencalculatie is nog helemaal in place. Kunt u nog ons Nee, dat zei ik je toch, we moeten het nog bijschaven. We hebben een paar kleine dingen nog, maar daarom kan ik je nog geen indicatie geven. Ook niet op wat het kan worden op de route PL? Nee, dat zeg ik je toch. We gaan niet iets zeggen en dan wordt dat het niet. Want al die bushouders luisteren ook mee. We hebben het nog niet kunnen presenteren aan hun. Maar we zijn wel daarmee bezig. Het was er eigenlijk al, maar die koers komt elke keer naar boven. Waardoor we elke keer moeten bijberekenen en al dat soort gedoe. Maar het komt wel. De laatste die jullie hadden ingediend,
Wat waren toen de tarieven? Het is van een tijdje terug. Dus gaat steeds omhoog. toch, het is van een tijdje terug waardoor je eigenlijk niet erop kan ingaan. Ik wil dat bedrag niet noemen, want anders gaan ze zeggen van hé, dat moet het zijn terwijl het dat niet moet zijn. Maar waarom worden jullie als bushouders, want we zijn er steeds weer hier, weer datzelfde ding zeggen jullie weer, toch? Waarom worden jullie niet serieus genomen? Weet je wat het is? Een van die oorzaken op het ministerie van OWTNC is, ze hebben heel veel ministers vervangen. Dat hebben jullie zelf ook gemerkt, waardoor er elke keer een ander beleid is. Je gaat met die ene minister praten, je komt tot zover, oké, het is een proces. En voordat je bij het volgende proces bent, is die man vervangen. Weet je, en dat heeft dan zo op ons gewerkt. Het is, we zijn eigenlijk de duper ervan geworden, moet je zeggen. Maar één ding wil ik wel zeggen hoor. Gezien de handelingen van de directeur van OWTC willen wij helemaal af van de subsidie. Weet u waarom? Elke dag komt ze met een andere smoes, dan is die verantwoording niet goed, dan gaan ze die bussen checken, dan worden die vergunningen ingetrokken. Dus eerlijk gezegd, we willen helemaal af van de subsidie en een marktconforme tarief willen we hebben. Dat is de enige oplossing wat we nu zien. Want elke keer, we zijn al 10 jaar bezig. Hè? Sinds januari 2011 hebben ze dat systeem ingevoerd dat we gesubsidieerd zouden worden. En geen enkele keer is het zo vlekkeloos verlopen dat wij ons geld hebben gehad. Kijk, we hebben nu weer een achterstand van 7 maanden. We zijn nu de 8e maand in. En steeds weer hetzelfde liedje, steeds weer hetzelfde liedje. Dus het beste zou zijn dat ze ons een tarief geven en dan hoeven we die compensatie niet meer hebben te krijgen hoor. Want elke keer, elke dag die je gaat tanken, het is dat wat je voorschiet, toch? En jouw geld kan je niet eens terugkrijgen, dus dat hoeft het niet meer. Oké, als lid van PLO geeft u aan dat u af wilt komen van de brandstofcompensatie, maar we weten ondertussen allemaal dat de uitbetaling daarvan het bestuur van PLO op kwartaalbasis 66.000 SRI oplevert. Is het bestuur van PLO in staat om dat los te laten? Zeker, 100% zeker. Want kijk, als dat geld gestort wordt, toch? Het is alleen maar administratiewerk, dit en dat, papier regelen, dit en dat. Ik bedoel van, als er niks gedaan moet worden, dan heb je geen geld nodig. Ja toch? Dan heb je geen geld nodig. Die kosten worden puur gemaakt voor die betaling. Voor de betaling. Daarvoor worden die kosten Ik ben Jamuna, regener woordvoerder van de bushouders. We hebben vanaf 2017 een achterstand van die compensatie. Ja? Verschil. Ja, dus nu zijn we in 2020 al. En ja, we horen niks ervan. Tarief moet verhoogd worden. Elke keer hoor je al 7 maanden, 8 maanden, we zijn al gewoon weg. Beu van dat ding. Ja, want luister nog. We hebben nu gepland, onderling met de chauffeurs. We zeggen we geven een ultimatum, ja. En als dat niet komt, gaan we eigen tarief nu zetten. Ja, eigen tarief. En dat hebben we zijn nog bezig te calculeren. En we willen af van die subsidie gaan doen nu. Ja, dat zou mijn vraag worden. Het ultimatum dat jullie nu stellen, wordt dat gedragen door jullie bond, door het bestuur? Ja, omdat hij nog even bezig is met de minister. En als het niet rond wordt, dan gaan wij onze eigen dunkelijke dingen Komt het doen. dat de PLO-voorzitter John Mahadevsum dan niet hier aanwezig is? Op de meeste vergaderingen van PLO is hij er niet. Ja, het is namelijk zo, kijk, hij heeft zijn dingen ook te doen. Maar wij zijn eigenlijk voor de actiegroep, wij zorgen dat dat wel goed komt. Hij behartigt onze belangen. Dus wij zeggen, de bushouders zeggen eigenlijk wat ze willen en dan gaat hij in de uitvoering. Hij doet niet wat hij wil, hij doet wat wij willen, wat de bushouders willen. Maar hij heeft altijd gezegd, hij is geen voorstander van stakingen. Hij is geen... Nee, maar Kijk, wij luister zijn nou, zelf luister. geen voorstander van staking, Wij je zijn wil niet. niemand. Maar als je Luister op den duur niet meer kan, moet je een actiemodel. Ik weet niet als het staken gaat zijn dit keer. Maar we hebben andere dingen in mind wat we nog niet gaan verklappen. Ja. En dat gaat zwaarder uitblijken dan een staking. Dat zijn gewoon Maar modellen. de besluiten die jullie hebben genomen, dat is nog niet voorgelegd aan het grotere groep. Nee, nog niet, omdat we nog in onderhandeling zijn. Ik denk dat morgen een onderhandelingsteam naar de minister moet zijn. En van daaruit kunnen we dan weten wat we moeten doen en wat we niet gaan doen. En daarna, En vanaf hoe laat loopt jullie ultimatum?
Dus morgen, alles hangt van morgen af. Morgen. Maar we gaan ook een ALV beleggen met al die bushouders en dan gaan we initiatief nemen. We gaan niet eigendunkelijk, we gaan met al die bushouders, ja, Wanneer gebeurt dat? heel binnenkort. Jullie gaan het wel opmerken. Ik hoorde dadelijk wat geluiden dat tarief op de PL-route meer dan 50 cent kan bedragen. Klopt dat? Luister, wij willen onze dingen niet voorbij praten. Kijk, het kan, weet je, het kan wel, maar wij hebben dat nog niet gezegd. We zijn bezig nog met onze calculaties. Als je logisch eigenlijk denkt, als de koers 2,80 was en op basis van 2,80 hebben we die tarief van nu, Ja. dan als je kijkt dat die koers bijna 3 maal is, dan als je normaal een gewone calculatie zonder die andere dingen in place, dan ga je ook 3 maal. Dan weet je al wat het tarief is. Dus daarom hebben we gezegd dat dat verschil groot is op dit moment. Als die bustarieven van de grond komen, betekent het dat de brandstofcompensatie wordt afgebouwd. Dus dat hebben we nog niet gezegd. Dus dat zeggen we. We zeggen of die brandstof, die compensatie gaat afgeschaft worden en dan krijgen we onze eigen duidelijke tarief. We hebben een standpunt ingenomen dat we willen af van die brandstofcompensatie, dat is alles. En we willen geen Er is brandstofcompensatie. te veel rompslomp er Er is te veel rompslomp. En ik heb net gezegd, toch, we zijn al 10 jaar bezig daarmee. En geen enkel keer is het vlekkeloos verlopen. Dus waarvoor heb je dat nodig? En even, laat me u wat vertellen. Wij bushouders toch, we worden als honden daar behandeld. We hebben eigenlijk, kijk, wij zijn een van de sectoren, toch, een bussector, is een van de belangrijkste organen in hele Suriname hier. Die iedereen van hier naar daar vervoert. En wij krijgen die waardering niet. Wij krijgen dat niet. Ja, ik ga u eerlijk zeggen, tarief, onderdelen, dit, dat, alles is aan de hogere kant. Hoe kom je uit? Ik heb laatst vernomen dat door de ministerie is gezegd dat ik weet niet welke bus 1200 gulden per dag verdient. Ja? Laat me u duidelijk maken. Laat diegene die uitspraak heeft gedaan, laat die een dagje komen zitten in de bus en dan zien of die mensen werkelijk dat verdienen. Want als die mensen dat hadden verdiend, dan zouden deze oude bussen niet meer rijden. Dan zouden die nieuwste modelbussen gaan rijden. Nee, ik ben bereid om een van die bussen van mijn lijnbussen aan haar te geven voor 2-3 maanden. Ik ga niks nemen. Laat ze die bus aan de chauffeur zetten en de bus laten rijden. Dan gaat ze zelf zien wat de problemen zijn. Ik ben bereid dat te doen. Als ze zeggen dat we 1200 of meer verdienen, laten ze ons 1000 gulden elke dag betalen. Laat zij die dingen bus doen. houden. En ja, dat krijgen wij 1000. Wat ze erop verdienen is van Is hun. voor hen. Laat ze ons betalen, net als die NVB-bussen. Daar houdt het op. Ja. Dus ze zien busmannen als miljonairs. En kijk welke oude bussen we rijden. 85, 86 bouwjaarbussen. Die bussen zijn al lang afgeschreven. Ja. Dat is niet haalbaar om Ja. te vervangen, toch? Met dit tarief. Elke keer moet je wat aan de bus gaan doen. Elke verdienste wat je doet, meer dan de helft gaat in de bus. En dan wat verdien je dan? Kenapa Frozen die waren eigenaar weer? Ja. Voor alle duidelijkheid, jullie geven aan dat jullie af willen van de brandstofcompensatie, maar het ultimatum... 15, ultimatum. Oké. Ja, dus jullie geven aan dat jullie af willen van de brandstofcompensatie, maar het ultimatum dat jullie gesteld hebben voor morgen is om de brandstofcompensatie van 2 kwartalen op te eisen. Klopt dat? Ja, maar luister. Kijk. Wij wachten even op onze voorzitter, want hij heeft een gesprek met de minister. Dus als dat al rond is, dan kunnen we daarover gaan praten. Want nu hebben we gewoon onze zegje gedaan. Wij als bushouders. Begrijp je? Dus als dat via de voorzitter al rond is, dan gaat het heftig zijn. Dan gaan we beginnen. Even duidelijk zijn, tot en met 15 februari gaan wij hun de kans geven om alle problemen van de bushouders op te lossen. Vooral voor de tarief. Ja, de tarief. Dat van morgen geldt niet meer. Nee, morgen. Vanmorgen is kan voor die wel, dus storting. daarom zei Het is ik- voor die storting. Dus daarom Dat is zei ik wat u, we anders. wachten even op de Maar voor voorzitter. al die problemen tot en met 15 februari. We geven ze een ruim tijd, vandaag is 4, tot volgende week vrijdag. Jullie de meest En- belangrijke problemen opnoemen die gerealiseerd moeten zijn op 5 februari? Tarief. De tarief. Wanneer die chauffeurs in overtreding zijn, worden die beschikkingen van die bushouder ingetrokken. Dat moet opgelost worden. Busvervangingen duurt te lang. 3-4 maanden moet je wachten. Vergunningverlenging duurt het soms 6 maanden, 7 maanden ook. En al die problemen willen wij opgelost hebben. En als dat niet gebeurt, gaan jullie eigendunkelijk de tarieven verhogen? Zeker Ja, weten. dat zijn wij van plan. Zeker weten.